Hey, Jelle van de Messy Chef hier. Vandaag zit ik voor de Leize in Reims met mijn maat Woogies. We bezoeken eerst het Frankendomein. Paul-François Franken die heeft ons uitgenodigd om de Villa Demoiselle te proeven. Echt super lekker. Daarna reden we door de wijngaarden om te zien hoe dat de champagne gebotteld en gelabeld wordt. Alles gebeurt hier trouwens in eigen huis en gaat daarna, hupla, helemaal rechtstreeks naar mijn huis. En dan terug naar Reims, voor een hele lange wandeling in de kelders, waar ongeveer 10 miljoen flessen liggen. Die kelders zijn trouwens echt gigantisch. En ze staan vol met prachtige kunst, eeuwenoude vaten en vooral heel veel oude flessen champagne. Vandaag maak ik frisse zalmtostadas met zalmeitjes. En mijn maat Woogies is er ook. Ik begin met het uitstekken van een aantal rondjes. Heerlijke, krokante, frisse selder erbij. Dat snijden we echt heel fijn. Schijfjes appel, mooie lucifertjes van snijden en daarna hele fijne blokjes. Heel voorzichtig samen doen. En dan even tijd om te frituren. Ja, dat lukt niet bij mij. Frisse citroenzesten er ook nog bij. Dat maakt het veel, veel beter. En ik frituur alles heerlijk bruin en krokant. Dat is de bodem van ons hapje. En we gaan verder met de zalm. Heerlijke Schotse zalm. Woogies heeft een stukje zalm verdiend. En dan heel fijn snijden. Een beetje zure room erbij voor extra fraîcheur. Dat gaat echt mega lekker zijn. Teentje look erbij natuurlijk. Goed fijn raspen, want niemand stinkt graag naar de look. Hup erbij, peper en zout en nog wat fijn gesneden bieslook. Alles goed mengen en dan is het bijna klaar om te dresseren. Gewoon alles mooi op een toastje leggen. Op een bordje met wat gedroogde bonen. Dan leg je het goed up. En nog een chipje erbij. Dat geeft wat extra krokantheid en van die heerlijke zalmeitjes. Nog een beetje appel, afwerken met bieslook. En dan is het tijd voor een glaasje champagne. Dat doet Woogies op zijn eigen manier. Heerlijk. Bijna klaar om te klinken op de feestdagen. Zalig hapje. Voilà, maak er fijne feesten van. Oh ja, en vergeet de champagne niet, hè. Ciao, kus.